Dit is hem dan, Yoon Yoon-suk, 19 jaar oud, komt over van Ajax en is razendsnel gehaald toen bekend werd dat Gonzalo Garcia zou vertrekken naar Cyprus. Suk treft hiermee een oude bekende, want in Amsterdam was Pieter Huistra ook al eens zijn trainer. Misschien Pieter vindt leuk mij. Misschien. Niet zo zeker. Het lijkt er wel op, hè? Ja, maar niet zo zeker. Maar ik vind ook leuk Pieter. En dan... Daarom ik hard werk training en ik probeer. Jij kende hem al, hè? Ik ken hem, maar de scouting kent hem ook. Die jongen die is het afgelopen jaar ook gevolgd. Dus het is niet alleen maar iets wat van mij komt. Het is iets wat breder binnen de club gedragen wordt. Suk traint nog niet voor 100% mee met de groep, omdat hij onlangs aan zijn knie geblesseerd raakte met Jong Zuid-Korea. Ik wil, maar het trainen heeft gezegd, rustig aan. Daarom ik gewoon... Stop training. Er is nog meer te zien voor het publiek, aangezien oud-FC Groningen-speler Joost Broersen met de groep meetraint om zijn conditie op peil te houden. Hij speelde het afgelopen seizoen op Cyprus en kan nu hier even terecht. Ik was hier een aantal weken geleden op een feest, dus dat beviel gewoon heel erg goed. En nu uit Cyprus terug en zit even bij de schoonfamilie in Zuid-Laren. En dat is dan ook dicht bij Groningen. En Groningen heeft ook gewoon een hoog niveau. Dus dan train je ook op zo hoog mogelijk niveau wil je meetrainen. Ja. En natuurlijk valt er vandaag nog niks te zeggen over dat niveau. Daarvoor is het tenslotte de eerste training. Ja, eerste training staat altijd vooral in het teken van elkaar weer even ontmoeten. Even met elkaar weer alles doorspreken. Vakantieervaringen uitwisselen. Het lichaam weer aan de gang krijgen. Dus vandaag was het qua intensiteit nog niet heel erg zwaar. Maar daar gaan we morgen wel weer een stapje in zetten. Ja.